Wordt dit een Mission Impossible of niet? Dat is de vraag. Want ja, dat plekt ze niet op die hoes omdat ze gewoon omdat ze het leuk vindt. Ding dong. Oeh, dat is een hele gevaarlijke. Kijk. Ik blaf en ik wispel. Een goedemiddag. Goedemiddag. Meneer Arends. Ja, dat ben ik. Ja. Had ik op het bordje gezien aan de... Ja. Weet u wie we zijn? Nee? Geen flauw idee. Zal ik het even vertellen, snel? Wij maken een programma voor de Limburgse Omroep L1, dat heet Onderweg. Ja. Daar rijden we de hele provincie voor door, à l'improvies. En als we ergens iets zien waarvan we denken, daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten, dan proberen we altijd keurig netjes met mensen in gesprek te gaan. Dan maken we een praatje, levert vaak hele leuke verhalen op. En waarom denkt u dat we bij u gestopt zijn? Nou, echt geen flauw idee. Misschien door een bordje op het huis of zo. Het is impossible, dus... Ja, wat is impossible? Ja, impossible is van een oud orkest voor mij, wat ik vroeger altijd gehad heb. Een oude wat? Een orkest. Een orkest? Een band van 6 man. U bent muzikant? Ik ben muzikant, ja, beroep. Ja, het is nu AOE, maar... Beroepsmuzikanten komen wij maar zeer zelden tegen. In al die jaren dat we dit programma maken. Dus enorm leuk. Want hier staat onze geluidsman Frank, is ook muzikant. Wat was uw instrument? Nou, diverse. Je mag wel even kijken hoor. Ja, graag. Ik neem aan dat u alle spuitjes gehad heeft. Ik heb alle spuiten gehad. Oh, kijk u heeft nog een bordje. Ja, ja. Een studio. Kijk niet naar de rommel, want ik ben hier vol op het... Nee, u heeft een... Oh, dat kunnen niet veel mensen zeggen, dat ze een studio hebben met een douche. Inderdaad. Ja. Oh, kijk. Ik zeg kijk niet naar de rommel, want... Oh, dit is leuk. Als u nou even doorloopt, Ja. meneer Arends. Dan zal ik dat even doen. Kijk, dan kunnen we mooi, kijk, dan kan iedereen... Ja. En u kunt op al deze instrumenten kunt u vooruit. Ik kan op alle instrumenten vooruit. Maar mijn grootste passie is eigenlijk de blaasinstrumenten, wat daar allemaal staat. Ik wilde net zeggen, nu gaat hij toetsen zeggen. Maar het zijn de blaasinstrumenten. Ja. Oh ja. Maar ik speel ook de piano. Dus eigenlijk alles wat, behalve gitaar of basgitaar. Nee, wacht eens even. Dat bent u. Dat ben ik. Op die... Kijk Mitch, door. Frans Arends. Ja. En dan staat u hier Daar zeker sta ook ik ook op. op, want dat is een jaartje of 50 geleden denk ik. U bent helemaal rechts? Ja, Kijk, met die krullen. met die krullen. Is niet veel meer van over, maar Doodgewoon saxofoon. ja. Ik ben eigenlijk saxofonist. Ja, trompet en al die dingen, maar mijn saxofoon is eigenlijk mijn hoofdinstrument, zeg maar. Beroepsmuzikant, hoe word je dat? Goedemiddag. Goedemiddag. U bent mevrouw Arends. Ja, Ja, Wij hebben uw mannen een beetje overvallen. ja ik zag het ja. Ja. Mag ik even vragen waar het voor is? Nou, dat heb ik net aan uw man verteld. Wij zijn van L1, de Limburgse Omroep. En wij maken een programma dat heet Onderweg. En wij rijden kriskras à l'improvies door de provincie. En als we ergens een trigger zien waarvan we denken, daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten. Dan bellen we altijd keurig netjes aan, maken een praatje met de mensen. En achteraf, als mensen zeggen van, dat wil ik niet, zenden we ook niks uit. Oké. Maar het is, dus u mag er nog even over nadenken, maar we proberen altijd het praatje te maken. Dat praat ik gewoon. En blijft u vooral buiten beeld. Ja, laat mij maar buiten. En dan ben ik de draad kwijt. Oh ja, hoe word je beroepsmuzikant?
Ja, ik had vroeger 2 passies en dat was sport en muziek. Vroeger stond er wel, ja, ik kom uit een muzikaal gezin. Mijn zus die speelde accordeon en mijn vader drumde en ja, zo rolde je daar een beetje in. En we hadden van huis uit ook nog een grote danstent, dus waar we met kermis en dergelijke dingen. En ja, dus ik zat met 14 jaar al op een podium. Waar was dat, die danstent? Ja, dat was dat hele land heen. Oh, dat was een verplaatsbare danstent? Ja, evenementen en dat soort dingen. Dus, Kermissen? Kermissen, ja, noem maar op, alles wat... En dan speelde uw zus en uw vader speelden ook mee? Mijn vader niet, maar mijn zus wel. En ik, ja, zo ben ik eigenlijk een beetje gegroeid bij muziekschool, de vooropleiding in conservatorium gehad. Ja, en toen ben ik in nachtclubs terechtgekomen. Met de saxofoon? Ja, en ik heb 10 jaar met die band ook een heel lang gedeelte gespeeld. Met doodgewoon saxofoon? Ik heb ook een heel tijdje met deze als trio een heel tijdje gewerkt. Ook heel veel artiestenbegeleiding heb ik in mijn leven gedaan. Dus alles wat een beetje bekend was in Nederland. Litouwers, Jan Corrie Konings, noem maar op, alles wat Nico Haak, Rob de Nijs, ja, noem maar op, alles. Anita Meijer? Ronnie Tomer, Anita Meijer. Maar dat was onder de naam Impossible. En dat was dat grote kerst. Ik weet niet of ik hier zo gauw een foto ervan heb staan. En met z'n hoeveel waren die? Toen waren we met z'n 6. Met z'n 6, oh ja, dat zei u aan het begin. Maar was dat alleen bij optredens of ook bij opnames voor platen, cd's? Ook ja. Ja. Van die bekende artiesten bedoel ik dan? Ja, ik heb ook veel studiowerk gedaan. Wat heeft u een leuk leven gehad dan? Ja, en ik heb heel veel gesport. Want ik heb ook nog gewerkt hier als sportinstructeur nog een jaar of 10. Daarbij dan, maar dat was... Nou, als je allebei je grote passies kunt Ja. combineren, dan moet je zeker een gelukkig mens zijn. Ik mag wel zeggen dat ik een gezegend mens ben. Een gezegend mens, ja. Ja. En wat doet u hier dan nog? Is dat gewoon spelen Nee, of neemt u nog dingetjes op? Wij repeteren hier nog regelmatig. Er is op het moment niks te verdienen, dus ik werk nog met z'n tweeën met een duo. Tenminste, als we nog, maar ik repeteer nog iedere week zeg maar als Fresh Air. En nog met die oude band waar die foto van is. Wat dan doen een beetje jazz maken met een Hammond slagwerk en ik de blaasinstrumenten. En ik zit nog in de big band in Graven. Bij Nijmegen? Ja. Ja. Oh, big band is, Ja. het sterft langzaam uit, hè? Dat sterft langzaam uit. Het begint toevallig morgen weer voor de eerste keer, dus ik moet weer een beetje aan het repeteren. Dus, en hoe heet de big band bij Graven? Dat is de BBN band. De BBN band. Ja. Want in Amerika is dat nog steeds heel groot, hè? Ja. Met de big bands. Ja, in Amerika wel, ja, maar hier in Nederland, ja, dat is allemaal DJ en Het is allemaal elektronische muziek geworden. echte muzikanten zijn er niet zoveel meer. Nee. Heeft u er altijd van kunnen leven? Ja. Daar heb ik dit aan overgehouden, dus Geweldig. ja. U zegt met recht een gezegend mens, maar was het ook een gezegende jeugd? Opgroeien met muziek? Want ik neem aan, er was altijd muziek thuis. Ja, ik ben eigenlijk altijd opgegroeid in gezelligheid, laat ik zo stellen. Ook wel eens ups en downs, maar meer ups als downs, zeg maar. Ja. Ja. Hou je daar nou
Want u zegt het, ik ben heel veel bekende artiesten op mijn pad tegengekomen. Hou je daar nou ook vriendschappen aan over? Of was dat puur... Ja, in het begin natuurlijk wel. Als je veel met die mensen werkt, ja. Maar op een gegeven moment, zoals Lee Towers, die heb ik heb hier ook nog heel even een kwart tijdje in een café gehad. En dan kwam meneer Towers, die kwam extra voor mij gratis optreden. Dus omdat ik al zo lang met hem gewerkt had. En dat café was hier in Bergen? In Bergen, ja. Dus u bent ook een crewbaas geweest? Ja, dat was maar kort, maar... dus, ja. En hoe kwam u erbij om een café te beginnen? Nou, mijn vrouw die komt hier van dit dorp en ik kom van Nijmegen oorspronkelijk. Maar ze wilde graag terug. En haar vader daar was dat café van, dus vandaar dat ik ook nog eventjes... ik was de enige kastelein die nooit de fus leeggetapt heeft. Dus, maar mijn vrouw die was er heel handig in, moet ik zeggen. Dus u bent vooral handig met instrumenten en de tapkraan hoort daar niet bij? Nee. Nee. Vond wel aardig, maar niet, dat was niet mijn ding. Maar stond u wel aan de goede kant van de bar dan? Ja, dat wel. Ja. Dus glazen spoelen, dat lukt ook wel? Dat lukt nog wel. Cafetaria erbij, dus dat soort dingen. Goh, meneer Arends, mag ik Frans zeggen? Dat zeker. Goh, Frans, dit had ik nooit gedacht toen ik het woordje impossible zag vanuit de auto. Dat dit eraan vast zou zitten. Ik heb ook nog een hele mooie vleugel in huis staan. Als je dat wilt zien, dat mag voor mij ook al even. Dus, Nou, ik zal zeggen, we nemen altijd 12 minuten op. Oh, zo. Daar knippen we niet meer in. Nou. We zenden het uit zoals we het opgenomen hebben. Dus ik wil als de camera uitgaat nog wel even de vleugel zien als dat Ja, mag. dat is goed. Ja?